Ik sta vandaag aan de rand van de vijver, of de plas, bij Slatina. Nu zul je jezelf afvragen, waar ligt dat? Dat Slatina, nou dat is een oase, een klein pareltje natuur, net buiten Praag. We zijn in Tsjechië deze week. En ik bezoek natuurlijk wel een paar natuurgebieden hier in de buurt, waaronder Slatina. Wat is dat Slatina? Nou, dat is een klein natuurgebied met een vijver, een plas, met brede rietkragen eromheen. Wat bos daarbuiten. En kijk je naar de stad, dan zie je ook hier intensieve landbouw. Maar hier in dat Slatina, daar kun je een paar bijzondere soorten zien. Ik hoorde en zag de snor, maar die zat ver weg. Maar de vogel die veel dichterbij kwam, dat was de grote karakiet. En het was er niet eentje, ik hoorde er wel 3 of 4 zingen. Op afstand over het algemeen, ze lieten zich niet zien. Er zat nog wel een behoorlijke bries vandaag. Ze bleven laag. Op één punt kwam 1 grote karakiet omhoog. Ik hoorde trouwens puttertjes. Nou, die grote karakiet, die gaf een concert. Die liet zijn indrukwekkende gekras horen. Wup, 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 wup. Wup, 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 wup. Het is echt een bas. Oeh, daar hoor ik een snor. Ha, daar gaat een snor. Nou, maar die grote karakiet, dat is echt een bas. Vergeleken met zijn kleine broer, de kleine karakiet. Die ik hier wel eventjes heb horen zingen, maar die zich in velden nog wegen liet zien. Nou, Slatina. Met die ene grote karakiet is mijn vogelwandeling al wel geslaagd. Ik hoorde vanuit het struweel overigens ook nog andere zangvogels zingen. De nachtegaal op verschillende punten. De zwartkop. Ik hoorde nog een grasmus. En bij de parkeerplaats zag ik ook een geelgors zingen. Maar toen hij mij in de gaten kreeg, was hij ook meteen weg. Hier in deze struik zat een andere vogel die ik dit jaar voor het eerst hoorde. En dat is de koekoek. Hij vloog al door het gebied heen terwijl we naar die grote karakiet stonden te luisteren en te kijken. En toen we hier naartoe liepen, streek hij neer op een van die zijtakken in deze struik. Die koekoek schuimt hier dus ook rond. Op zoek naar nesten van zangvogels om daar een ei in te deponeren. Ja, dat is niet anders dan in Nederland. Maar ik hoorde hier iets wat ik niet thuis kan brengen. En dat hoorde ik daar ook al. En hij blijft onzichtbaar. Dat is jammer. Nou ja, de koekoek was wel mooi. Dat sowieso. Look zonder look is in Nederland een algemene plant. En hier in Tsjechië ook. En waar look zonder look groeit en bloeit, daar zie je meestal ook oranje tipjes. Dat prachtige voorjaarsvlindertje met zijn vrolijke oranje kleuren. Dat zijn trouwens de mannetjes. De vrouwtjes zijn van boven wit. En waar herken je dat oranje tipje nog meer aan? Nou, aan zijn ondervleugels. Die zijn prachtig groen gemarmerd. Klein koolwitje vliegt hier ook rond. De dagpauwoog. En, wat we ook heel mooi vonden, maar ik heb hem niet kunnen filmen, de koningspaasje. Prachtige, voorname vlinders. We kwamen hier natuurlijk vooral voor de vogels. En ik zag de grote karakiet en de koekoek. En dat waren voor mij wel de hoogtepunten van deze vogelwandeling.